Hey besties, dit is een van de meest onderschatte Surinaamse rijstgerechten. En geloof me, dit wil je maken. Let's go! We beginnen met de jarpesi-bonen, spoel ze even af. Het wordt ook wel black eyed beans genoemd, maar Surinamers noemen het jarpesi. Je kookt ze dan 25 minuten in de snelkookpan. Als je ze van tevoren hebt geweekt voor minimaal 6 uur, hoef je ze maar 15 minuten te koken. De gedroogde garnalen week ik in heet water. Ze lijken super klein, maar brengen enorm veel smaak. Vroeger werd er ook veel gewerkt met gedroogde ingrediënten, omdat ze gewoon lang houdbaar waren. En een pan met eten gelijk heel veel smaak gaven. Ui, tomaat, knoflook en peper is eigenlijk de basis in heel veel Surinaamse gerechten. Het geeft het zoveel smaak. Snijd de ui in kleine blokjes. Dat vind ik altijd het lekkers. Je kan het natuurlijk ook in ringen doen. Doe wat jij vooral lekker vindt. En de tomaat ook in blokjes. Wist je eigenlijk dat moxalesi letterlijk betekent gemengde rijst? Moxie, alesi, of ze zeggen ook wel moxalesi, aan elkaar geplakt. Het gerecht wordt gemaakt door rijst samen te koken met bijvoorbeeld bonen, zoutvlees, vis of kip en verschillende kruiden en alles in één pan. Het is eigenlijk ontstaan als een voedzaam familiegerecht. Het is simpel, vullend en natuurlijk heeft het heel veel smaak. En elke familie heeft zijn eigen versie. En dat maakt het juist zo bijzonder, omdat iedereen het heel anders maakt. Overal waar je het zal eten, zal het net iets anders smaken. Ik heb ook een vraagje. Heb jij wel eens moxalesi gegeten? En zo ja, met wat eet je het liefst? Met kip, met vis of vegetarisch? Laat me het weten in de comments. Ik ben super benieuwd. Dit keer heb ik de moxalesi gemaakt met rode tilapia vis. Ik had daar zoveel zin in. We maken de vis even goed schoon met citroen en azijn en water natuurlijk. Blijf kijken, want we gaan hem straks heerlijk kruiden. De jarpesi bonen zijn klaar en een kleine tip besties, open een snelkookpan nooit meteen. Laat hem eerst onder koud water lopen tot het pinnetje zakt en dan pas openen. En dan giet je de bonen af en spoel je ze nog even met koud water. Dan laat je ze gewoon staan en dan kunnen we ze straks gebruiken in de moxalesi. Het wordt heerlijk! De gedroogde garnalen spoelen we ook af. Zie je hoe donker dat water is geworden? Dat is gewoon al het vuil wat van de garnalen afkomt. Het is zo belangrijk om je garnalen altijd goed te weken in heet water. Want anders eet je gewoon al dat vuil als je het gewoon zo direct in je eten verwerkt. Spoel het af met koud water. En dan laat je het even staan, zodat het goed kan uitlekken. En ja, besties, ik was mijn rijst 4 keer. Dit is geen extra stap, dit is echt nodig. Want zo krijg je mooie losse korrels en geen papperige moxalesi. Als je houdt van lekker eten, abonneer dan even en druk ook op het belletje zodat je nooit een video mist. Nu beginnen we aan de rijst. In de pan doe je zonnebloemolie, je kan ook kokosolie gebruiken. Zodra het warm genoeg is, voeg je de ui, knoflook, tomaat en peper toe. Ik gebruik hier een aluminium braadpan. Die werkt bijna hetzelfde als een gietijzeren pan, maar is een stuk lichter. Dat is ja, chiller voor je armen en je handen. Want die gietijzeren zijn wel echt heel zwaar. In zo'n pan wordt de warmte mooi gelijkmatig verdeeld en dat is precies wat je wilt bij moxalesi. Want zo gaat je rijst straks overal even goed. Laat dit echt rustig bakken, niet haasten. Laat de ui zacht worden, de knoflook zijn geur afgeven en de tomaat moet langzaam smelten in de olie. Dan voeg je de tomatenpuree toe. Laat dit ook goed meebakken. Tomatenpuree is meestal een beetje zuur, dus het moet echt goed bakken. Ik voeg de link van de pan ook in de beschrijving toe. Als alles goed gebakken is, mag het zoutvlees erbij. Kook het van tevoren wel even uit. Natuurlijk moet het overtollig zout er eerst uit. In de snelkookpan is dat 10 à 15 minuten, soms 20 minuten, ligt eraan hoeveel. En in de normale pan kan het wel veel langer duren, dus ik raad de snelkookpan wel echt aan. Dan mogen de mooie, schone, gedroogde garnaaltjes erbij. Goed omscheppen. De geur die hierbij vrijkomt is ontzettend lekker. Deze moxalesi heeft niet veel kruiden nodig. Je voegt alleen kippenbouillon en zwarte peper toe. De smaak zit er voornamelijk in alles, de combinatie van alles samen in de pan. En dat ga je straks proeven. Zo lekker. De heerlijke zachte jarpesi bonen mogen dan erbij. Goed omscheppen en kijk hoe heerlijk het er al uitziet. Straks zie je het volledige gerecht. Dan mag de kokosmelk erbij. Ik had kokosmelk gebruikt die ik nog een beetje in de diepvries had liggen. Je kan het natuurlijk altijd invriezen, dan hoef je het niet weg te gooien als je maar een deel uit het blik gebruikt. Heel handig. En de smaak is trouwens even lekker. Voeg dan de gewassen rijst toe
En meng het even goed, zodat de rijst alle smaken lekker op kan nemen. En dan voeg je als laatste het hete water toe. Roer het dan even heel kort. En doe daarna de deksel op de pan en laat het voor 10 minuten even koken. Terwijl de rijst kookt, snij je alvast de vis in stukken. Je kan hem natuurlijk ook heel laten, hoe jij het lekkers vindt. Dat is het belangrijkste. En dan kruid je het met uienpoeder, paprikapoeder, cajounkruiden en badia seasoning. Deze combinatie van kruiden gaat je vis zo lekker maken. Die vis was echt te lekker. Ik heb er daarna gewoon nog eentje gemaakt. Vis maakt de moxalesi echt af. Als je geen vis eet, kan je natuurlijk ook gebakken kip erbij eten. Ook heerlijk. Na 10 minuten draai je de rijst voorzichtig om. Niet roeren, echt omscheppen. En dan leg je bakpapier erop en de deksel erop en laat je het voor 20 minuten stomen op een laag vuurtje. Dit is echt de truc voor perfecte moxalesi zonder dat het echt papperig wordt. Snij ondertussen 1 gele bakbanaan. Een lekkere zoete, dus met een goede zwarte schil aan de buitenkant. Want dat maakt het gerecht echt compleet. Zonder bakabana is de moxalesi gewoon minder lekker. Even de rijst checken, ziet het er goed uit? Even kort omscheppen. En dan mag het bakpapier en de deksel er weer op. Zuurgoed mag natuurlijk niet ontbreken bij dit heerlijk gerecht. In een potje meng je natuurazijn, heet water, suiker en een snufje zout. Goed mengen tot het volledig helder is. Daarna voeg je de pimentkorrels, kruidnagel en laurierblaadjes toe. Even goed roeren. Dan beginnen we met de komkommer. Ik gebruik een halve komkommer. Ik haal altijd de binnenkant uit de komkommer, want dat zorgt voor extra vocht, waardoor het dus niet zo knapperig is. Snij het dan in dunne plakjes. En ik gebruik ook een halve rode ui. En snij die ook in dunne plakjes. Dat mix je dan goed bij elkaar. Even afspoelen. En dat kan in het potje. En dan heb je een zuurgoed die 2 weken in de koelkast goed kan blijven. Mits je natuurlijk er goed mee omgaat, met een schone vork erin gaat. En ook altijd even ruiken. Nu kunnen we de rijst checken. De rijst is klaar. Het heeft 20 minuten staan stomen op een laag vuurtje. En kijk hoe lekker los de korrels eruit zien. Je gaat dit zo lekker vinden. Geloof mij nou maar. We moeten nu nog wel even de gebakken banaan bakken. En blijf erbij staan, want ze worden heel snel zwart. Is me vaak overkomen. Dan loop je even weg en dan denk je, het lukt nog wel even. Even 1 minuutje of een paar seconden. En voordat je denkt, zijn ze helemaal zwart. Dus blijf erbij tot het mooi goudbruin kleurtje heeft, net als dit. Dan kan je ze mooi op keukenpapier laten uitlekken. En nog een tip, zet de bakbananen wanneer je ze bakt zoveel mogelijk gespreid in de koekenpan. Zo plakken ze niet zoveel aan elkaar tijdens het bakken. Nu bakken we nog de vis lekker. Ik had een te kleine pan. Het beste is om een wat grotere, diepere pan te gebruiken. En dep altijd je vis goed droog, zodat het niet volledig gaat spatten. Je kan ook een beetje bloem op de vis doen voordat je het bakt. Dan heb je minder kans dat het gaat plakken in de pan. En dan bak je het tot goudbruin, tot deze mooie kleur. En dan is je vis ready. Nu kunnen we het bord mooi opdienen. De heerlijke Jarpesi moxalesi met de gebakken banaan, de gebakken vis, een beetje zuurgoed, komkommer en rode ui. En dan kan je gaan smullen. Heb je dit gemaakt? Laat het me weten in de comments. Ik vind het altijd leuk om jullie versies te zien. Vergeet niet te liken en te abonneren door op mijn logo te drukken. En volg me op TikTok, Instagram en Facebook. Ciao besties!